Voor u staat aangetreden het tamboerkorps Sint-Rosa Sibbe-IJzeren. De drumband van Sint-Rosa werd opgericht in 1960. Nadat in 1975 het eerste Limburgse kampioenschap werd behaald, volgde in 1976 het Nederlands kampioenschap in de tweede divisie. Vervolgens werd bij iedere deelnemer aan een bondsconcours een promotie binnengehaald tot in de hoogste afdeling, de eredivisie, de huidige eerste divisie. Maar in 1988 stapte de drumband over naar het bazeler trommelen. Volgens kenners is bazeltrommen de moeilijkste slagtechniek die er bestaat. Hoewel die al eeuwen oud is, heeft tot nu toe geen enkel korps uit Zuid-Nederland zich hieraan gewaagd. Het bazeler trommen is een klassieke slagwerktechniek afkomstig uit Zwitserland. De stokvoeren en arm- en polsbewegingen zijn bij deze bewegingen erg belangrijk. Inmiddels is het tamboerkorps voorzien van de originele bazeler trom die speciaal vanuit Zwitserland is geïmporteerd. Met het bazeler trommelen werden de tamboers van Harmonie Sint-Rosa Limburgs en Nederlands kampioen in 1998 en Limburgs kampioen in 2007 in de eerste afdeling. In november 2014 werden de tamboers Limburgs kampioen en in januari 2015 Nederlands kampioen. Beide keren met het hoogste aantal punten van de dag. Het tamboerkorps heeft als instructeur Marcel Valise en ze staan vandaag onder leiding van tamboermajoor Tim Meens. Ze gaan voor u 2 nummers brengen. Het eerste zal zijn Bazeler Rosa 3, gecomponeerd door een welbekende instructeur van hun, Theo Lodewijk. En daarna de Sibbermars door hun huidige instructeur Marcel Valise. Graag uw aandacht voor tamboerkorps Sint-Rosa Sibbe-IJzeren. Heel veel luister- en kijkgenot.